Liz werd er op jonge leeftijd al regelmatig op geattendeerd dat ze modellenwerk zou moeten doen. Haar gezicht was volgens velen uniek en daar maakten haar klasgenoten ook vaak de nodige opmerkingen over. Ze begon zich erin te verdiepen, keek naar foto's van topmodellen en begon met afvallen om aan de voorgeschreven maten te voldoen. Dat had heftige gevolgen, zoals haaruitval en niet meer menstrueren. Het zogenaamde ideaalbeeld zorgde ervoor dat Liz de complete controle kwijtraakte. Uiteindelijk is ze ernstig ziek geworden en heeft ze 3 maanden op bed gelegen. Hierdoor kwam ze 30 kilo aan. En nu werkt ze, sinds kort, als curvemodel. Liz, welkom! Hoi, leuk dat ik er mag zijn. Ja, hoe vind je het om hier te zijn? Spannend. Ja? Heel spannend. Waarom? Om open te zijn tegen iedereen. Een soort van een stukje privé die mensen van je te horen krijgen. Ja, super stoer dat je hier wil zijn en dat je het durft om jouw verhaal te delen. Want de opmerkingen die de klasgenoten toen maakten, hoe oud was je toen? Ik zat in groep... ik weet nog wel, toen ik voor een week voor mijn eerste keer mijn telefoon kreeg. Toen kreeg ik een even dat ik lelijk was. Via WhatsApp. En sindsdien eigenlijk, later op de middelbare school, werd er heel veel uitdrukking over gemaakt over mijn gebit. Of dat ik lelijk was, of dat ik op een varken leek. Of, ja. Ja, ik kan er niet over uit. Als je zulke opmerkingen maakt, dan spoor je zelf gewoon helemaal niet. Maar wanneer dacht jij van, oké, volgens mij valt er met mijn gezicht gewoon wel geld te verdienen? Nou, ik kwam in de eerste van de middelbare school. En toen zei mijn vriendin tegen mij van, doe mee aan Hollandse Topmodel. Oh ja. En toen dacht ik, nou, je bent gek. Ik? Dus toen laat zei hun moeders ook van, je moet wel iets doen, want je hebt wel een modellenuitdrukking. Nou, ik had daar nooit interesse naar. En ik was altijd als meisje best lang en groot. Ik dacht, dat lukt mij niet. Dus toen was ik 13 jaar en ging naar een make-up studio voor een foundation. En toen mijn moeder en die verkoopster zei van, doe je modellenwerk? En ik zei, nee. Zei ze van, zou jij als mijn model willen zijn voor een opdracht voor school? Dus ik zo, ja. Ik dacht, ik was nog niet echt besef. Dus toen we al Facebook uitgedeeld en hadden we al nog een beetje contact. Maar sindsdien was het contact eigenlijk weggegaan en toen hadden we niks mee gedaan. Maar sindsdien ben ik eigenlijk al steeds meer gaan verdiepen in modellenwerk. Want ik dacht van, op zich wel gaaf. Ja. Als je de kans kreeg om dat te doen, toen dacht ik van, ja, misschien kan ik het toch wel. Ja. Dus toen ben ik via social media eigenlijk gewoon meer gaan opzoeken naar modellen. Over hoe ze aten, sporten en over de maat van het model. En toen gingen we steeds meer in verdiepen. Ja, want iedereen in je omgeving zei het dus eigenlijk. Van joh, je moet daar wat mee doen. Je bent prachtig. En nou, dus dat heb je gedaan. Je ging op onderzoek uit. Je ging, hoe ging dat in zijn werking? Ik begon eerst gewoon stoppen met snoepen. Nou, Want je zag al wel modellen moeten... Ja, je moet slank zijn. Maar als je bijvoorbeeld naar Romese Truijt kijkt, dan denk je, jemig, zij is echt prachtig en ze is hartstikke slank. Dus dat moet je eigenlijk ook zo van zijn. Ja. Dus dacht ik, nou, dan ga ik maar eerst maar stoppen met snoepen en kijken wat er gebeurt. En toen viel ik een paar kilo af. En toen om me heen hoor ik wel van, wat zie je er goed uit. Volgens mij ben je afgevallen. Nou, ik zei, dankjewel. En dat gaf natuurlijk een hartstikke kick gevoel van, ze zien het. Ja. Dus ik dacht, nou, ik ga gewoon door en kijk wel wat eruit komt. Nou, toen werd een soort van voeding mijn hobby. Kreeg ik het boek van Rens Kroes en ging van alles van ongezond naar gezond maken. Ja. En mijn ouders vonden het natuurlijk ook helemaal leuk. Die zag dat ik eindelijk een interesse had. Dus die deed eigenlijk een soort van mee. Maar het was eerst helemaal geen obsessie van, gezond eten. Nou moet ik echt gezond eten. Want natuurlijk had je ook nog wat ongezond. Ja. Maar sindsdien viel ik steeds meer af. En werd ik steeds slanker. Dus toen kreeg ik ook laatst wel om me heen om te horen van, gaat het wel goed met je? Want je valt steeds af. En ik dacht, ja. Omdat ik het zo leuk vond, dacht ik van, wat zeg je? Het maakt me eigenlijk soort van niet uit. Dus ik dacht, het gaat nog hartstikke goed. En ik eet gewoon gezond en ik vind het gewoon leuk. Ja. En ik ging gewoon verder. Ja. Nou ja, later, mijn vader maakte ook wel zorgen. Dus toen hadden we maar een afspraak gemaakt bij de dokter. Omdat ik natuurlijk ook na een jaartje was het al verder, omdat ik geen menstruatie kreeg. Ja. En hoe oud was je? Toen was je 16 dan? Nee, toen ik geen menstruatie. Ik was denk ik een jaartje ongesteld maar. Dus ik was denk ik 14 toen ongesteldheid al wegging. En ik kreeg ook een soort van meer haaruitval. Dus toen dachten we wel van, dat is niet goed. Nee.
Toen zijn we maar naar de dokter gegaan. En de dokter zegt, ja, je lichaam heeft gewoon een klap gekregen omdat je opeens gezond gaat eten. Nou ja, wij dachten natuurlijk van, oh, weet je, het komt straks wel weer terug. Ja, maar gezond eten, hè? Is dat dan, eet je dus dan meer groentes en minder snoep? Of was het wel op een manier dat je dacht, eigenlijk is het niet helemaal gezond? Nou, ik wou Wat aan natuurlijk het doen alles via Rens Kroes. Ja, Rens Kroes was een soort van een voorbeeld. Want die had natuurlijk met superfoods. Ik ging allemaal superfoods ik ging allemaal superfoods kopen. ja, En allemaal smoothie bowls maken en quinoa. En alles moest gezond zijn. ja. Dus later had ik bijvoorbeeld ook geen chocola meer. Ik denk in 4 jaar dat ik echt bijvoorbeeld niet eens pannenkoeken op heb. Of geen chips op heb. Of een wijntje of wat dan ook. En daar kreeg jouw lichaam dus zo'n klap van, dat het dus eigenlijk zichzelf een soort van uitschakelde. Ja. Van, nou, we gaan niet meer menstrueren, je krijgt haaruitval, je gezicht werd ook Ja. grauwer. En ik werd steeds moeier en moeier. Uiteindelijk werd het gewoon steeds erger. En dat ik bijvoorbeeld al op de middelbare school 8 uur ging ik al naar bed. En dat ik bijvoorbeeld 8 uur wakker werd. Terwijl ik eigenlijk nog steeds moe was. Ja, Maar ja, jij dacht van, je bent gezond bezig, dus het hoort wel. Maar uiteindelijk, het hoort eigenlijk niet dat je meer dan Nee. 12 uur slaapt op een dag en dat je nog moe bent. nee. En toen later dus mijn vriendinnen, soort van, ik ging niet meer lunchen, ik ging niet meer wat drinken, want het was altijd eten. En ik dacht van, nee, ik wil model worden, ik ga niet meer mee. Dus waardoor eigenlijk een soort van mijn contact van mijn vriendinnen wegging en ook met mijn beste vriendin. En toen had ik eigenlijk een soort van, toen ik ook 15 was, een soort van geen vriendinnen meer. Maar ik vond het eigenlijk gewoon allemaal goed, Ja, want ik dacht, voedsel is eigenlijk een soort van mijn ding. Dus een soort van voedsel ging voor mij op 1, een model, dan vriendinnen en je gezondheid. ja, Dus waardoor het eigenlijk soort van steeds stap voor stapje echt slechter ging. ja. Totdat ik dan door kreeg van modellen, dus gescout werden via social media. Dus toen ben ik mijn social media meer gaan uitbreiden, meer gaan posten, modellenbureaus gaan volgen. En toen werd ik op mijn 16e voor het eerst gescout. Nou, ik dacht natuurlijk, dat is een kickgevoel, dus ik ga maar door met voeding en sporten. Maar ik was nog niet echt bepaald bezig met mijn maten. Want toen ik daar was en ze meten mijn maten, had ik maar pas heupmaat 96. Dus toen dacht je wel van, ik moet nog wel echt aan de bak. Ja. Nou ja, uiteindelijk was ik toch afgewezen. Maar ja, ik dacht, ik ben een keertje gescout. Ik dacht, ik ga gewoon door en kijken wat er verder komt. En ik was maar 16 jaar oud. Ja, Dus tijd was ik nog wel gescout door buitenlandse modellenbureaus. Maar ik had er niks mee aan gedaan. Ik dacht, ik wil eigenlijk liever Nederland vertrouwd meer. Ja. Maar ja, nog steeds, ik ging bezig met voeding en sporten. En wel, de focus werd natuurlijk wel meer omdat je gewoon een paar keer gescout bent geweest. En je denkt van, misschien kan ik dit toch wel. Dus meer in je hoofd komt natuurlijk sporten, eten, voedsel, gezond, slapen en een soort van jezelf vergeten. Dus toen ben ik uiteindelijk voor de tweede keer gescout. Toen was ik wel meer afgevallen, maar ik kwam daar aan. Ik was 5 minuten al weg, want je werd opgemeten. Je lengte, je maat en je gegevens, je stond weer weg. Ik zei tegen moeder, ik wil nu naar huis. Ik zeg, ik wil dit niet meer. nee. Dat was echt een soort van gevoel als vleeskeuring, Ja. terwijl je soort van ook niet op je gemak werd gesteld. Nee, Dus toen dacht ik van, kan ik dit wel aan? ja. Op zo'n jonge Ja. leeftijd ook, ja. En toen dacht ik van, ik wil niet meer aan mijn maten werken om die heupmaat 90 centimeter te krijgen. Dus toen ben ik een tijdje mee gestopt. En toen kwam ik aan. Was het wel gelukt om je heupmaat uiteindelijk op 90 te krijgen? Of was het gewoon... Ja, toen ik er voor de derde keer werd gescout, toen dacht ik van, ik ga nu echt ervoor. Toen had ik ook echt een Moss en Shapebook gehaald. En toen moest ik echt heel gezond eten. En 2 dagen per week, 2 dagen per dag sporten. En toen had ik 88 centimeter gehaald. Nou ja, natuurlijk wel kicken. Ja. Maar uiteindelijk word je daar gelukkig van. Ja, en natuurlijk in zo'n korte tijd best wel veel verliezen. Dat is natuurlijk niet helemaal, denk ik... Ja, weet je, als je naar de 88 centimeter moet, dan kan dat dus op zo'n manier. Maar ik denk niet dat het heel goed is voor je lichaam. Ik was in zo'n 4 rap weken. tempo. Het was een soort van een schema van 2 weken. En ik had het soort van 2 keer gedaan. Nou, ik denk, ik was zoveel centimeters verloren. Terwijl je dacht, dat natuurlijk is wel gaaf als je ervoor gaat. Ja, Maar voor je gezondheid
is het wel goed. Gaf het een kick ook? Ja, dat gaf wel echt een kick. En daarom heb je het dus ook voor een tweede keer gedaan. Toen dacht ik, nou, hup, nog meer eraf. Ja. En, Soort van door die kickgevoel kreeg ik denk ik meer adrenaline, waardoor ik nog steeds energie had om toch nog door te gaan. ja. Terwijl ik een soort van hazig haar over mijn hoofd had, want mijn haaruitval ging ook weg. Mijn menstruatie was echt nog, ben 4,5 jaar niet ongesteld geweest. Jeetje, dat is echt heel Ja. lang. En de dokter zeiden van, wat zeiden die? Nou ja, dat komt wel terug. Dus dat ga je wel geloven. Maar uiteindelijk, ja, toen had ik zelf ook door van dit is niet goed. Nee. Maar toch bleef ik doorgaan. Ja, Omdat het soort van ook gewoonte was dat je elke keer met je voeding lette ja. en aan je maten te werken. Had je zoiets van, het hoort erbij? Ja. En ik denk ook een soort van het perfecte plaatje te krijgen. Ja. Want jij wilde gewoon, net zoals hoe die topmodellen eruit zien, zo wilde jij er ook uitzien. Ja, terwijl het eigenlijk niet voor mijn lichaam was bestemd. Nee. En ik was ook helemaal niet mooi eigenlijk als je nu terugkijkt. Nee, want je hebt foto's nog van toen Ja. die tijd, hè? Het is wel leuk om dat sowieso ook even te laten zien. Maar dat is wel, ja, dat is heftig. Ja, Ja, en toen, nou, op een gegeven moment kwam je dus weer van een casting af. En dat voelde zo als een vleeskeuring dat je dacht, oké, ik stop er nu gewoon helemaal mee. maar na de derde keer, toen was ik weer met mijn moeder naar Amsterdam gegaan. En toen dacht ik van, dat gaf me wel weer een fijn gevoel. Ik dacht van, dat is eigenlijk toch wel weer gaaf als je die foto's ziet en door Amsterdam loopt. Dan denk je van, Ja, want je werd weer gescout dus. Ja. Na die afwijzing, zeg je, Ja, op zo'n werd- casting, werd je weer gescout. Dacht je, oké, toch nog een keer één proberen. Ja, omdat je dus zoveel druk krijgt van, ja, maar je moet model worden. Je moet model worden, je bent Ja. prachtig en ik scout je en je bent mooi. En kom naar mijn casting of kom naar mijn agency. Dus dat zo'n pressure dus aan jou gaf. En je dat zo'n druk geeft van oké, ik moet dus aan die bepaalde mate voldoen. Maar ja, ze willen me heel graag, dus ja, dan ga ik er ook maar voor. En ik vind het ook nog steeds leuk, maar Ja, en stel je hebt toch dat maat een paar centimeter extra. Dan denk ik van, mag had ik toch maar beter op mijn voeding gelet. Of ja? Ja. Ga je het jezelf een beetje ook dus verwijten? Eigenlijk wel. En je gaat natuurlijk ook als jezelf vergelijken met andere modellen of slankere meiden. Dat je denkt van, dat wil ik ook wel zijn zonder dat ik eigenlijk op zoveel voeding moet letten. Maar toch wil je het. Dus je gaat toch maar weer extra op je voeding letten. Ja. Maar ik at wel gewoon. Ik spuugde niks uit. Ik nam geen pillen of wat dan ook. Ik at wel gewoon. Maar het eigenlijk gewoon veel te weinig. Veel te weinig. Kan je je nog herinneren wat je ongeveer at op een dag? Nou, sowieso havermout met ik denk een soort van 3 maaltijden, dat een soort van 200 calorieën was. En een tussendoortje van 50, want je gaat snoepgroenten of pure chocola eten of een handje noten. Dus ik denk dat je sowieso... En dan nog 2 keer per dag sporten, wandelen. Wat? 2 keer per dag? Ja, wandelen. En dan ook soort van met je eigen lichaamsgewicht nog een soort van je spier opbouwen. Hè? Ja. Jeetje. En toen... Nou, toen na de derde keer, toen ik er afgewezen, toen dacht ik van, ik stop ermee. Ja. Want ik zat ook, toen ik terugging naar huis, ik dacht van, ik word niet blij van dit. Nee. Van, wil ik dit wel? Kan ik dit wel aan? Want je was mentaal zo slecht, omdat je natuurlijk alleen maar met voeding zit en niet bij je gezondheid. Want als je geen genoeg voeding hebt, dan word je mentaal ook gewoon heel slecht. Ja. Dus toen daar ben ik gewoon mee gestopt, want ik was afgewezen. Ik dacht, nee. Toen zat ik in mijn examenjaar. Dacht ik focus daarop. En ik was wel minder gaan sporten en wel meer ongezond gaan eten. Maar toch bleef ik afvallen. Tot ik dan klaar was met mijn examen, ging ik soort van werken. Ik had 3 bijbaantjes, dus ik maakte hele lange uren en 7 dagen per week. En ik werd zo moe. En toen kreeg ik echt wel een signaal van mijn lichaam dat ik alleen maar moest huilen. Ik was zo moe dat ik alleen maar kon slapen. Ik kon niks meer. En toch dacht ik van, je moet gewoon door blijven werken. Een soort van, ik heb eigenlijk altijd alles gezien als een uitdaging. Een uitdaging moest ik halen. Maar ja, als ik die uitdaging niet haalde, dan was je soort van gefaald. En dat ik soort van uiteindelijk ook met mijn werk. Stel, ik moest toch dat extra 1 uurtje werken. Of wat maakt het nou uit als je 's avonds vrij bent? Ik dacht van, dan kan ik gewoon lekker werken. Wat maakt dat avondje vrij uit? Ik dacht, je kan ook nog wat doen. Dus toen kreeg ik hoofdpijn. En toen zei ik ook van, nou Liz, je neemt een paracetamol in, ga maar door. Wat maakt het uit dat je hoofdpijn hebt? Dus toen uiteindelijk zei iedereen tegen mezelf, Liz, doe nou even normaal. En neem ook een keertje rust. Maar ik dacht, ja, ik zeg, het gaat gewoon goed bij me. Maar toch bleef ik ook nog afvallen. En toen ging ik een keertje springtouwen. Toen zei mijn moeder van, Liz, je wordt echt mager en magerder en magerder. Ik zeg, mam, doe er niks aan. Dus uiteindelijk een soort van, ging ik aan mijn nieuwe opleiding beginnen.
aan voeding. Ik had er natuurlijk Ja, super veel zin in. Een soort van nieuw begin. ja. En die interesse was er natuurlijk heel erg. Ja. Tot ik van de eerste 2 weken merkte ik aan mezelf vond ik het heel moeilijk om open te stellen om nieuwe mensen te kennen. Je werd soort van steeds meer in jezelf gekropen en je kon niet meer jezelf zijn of openstellen. Toen ben ik ook echt naar de mentor gegaan. Ik zeg, ik weet niet wat er aan de hand is. Het eerste gesprek begon gelijk te huilen. Ik zeg, sorry. Ik zeg, ik weet niet wat er aan de hand is. Je zat gewoon echt niet goed in je vel. En daarom misschien ook ging je juist werken om niet met jezelf zeg maar bezig te zijn. Afleiding. Maar ik had ook geen vriendinnen. Omdat ik natuurlijk een soort van voeding voor vriendinnen had boven gezet. Dus wat moet je dan doen? Je kan niks doen. Ja, thuis zitten in je eentje of sporten. Ja. Dus toen kreeg ik steeds meer hoofdpijn. Ik stond op met hoofdpijn en ik ging naar bed naar hoofdpijn. En een paracetamol van ibuprofen hielp niet meer. Dus ik maar naar de dokter gegaan. De dokter zegt, nou, dat gaat een tijdje weer over. Na dat tijdje werd 3 maanden. Ik heb toen ook echt 3 maanden op bed gelegen. Ik kon niks meer. Ik sliep meer dan een dag. Ik was vergeetachtig. Ik at ook heel de dag door, omdat ik natuurlijk mijn lichaam calorietekort. Ja. En ik was zo moe dat ik energie haalde uit de voeding. En mijn huid werd dof. Het ging zo slecht dat ik gewoon niks meer kon. Dus mijn moeder zei van Liz, nou, ik neem hem wel mee naar de supermarkt. Maar voor dat 1,5 uurtje supermarkt voelde als een dag winkelen. Dus toen ik thuis kwam, ging ik gelijk slapen of ik moest echt op de bank hangen, anders kon ik de dag niet meer doorkomen. Jeetje. Toen ben ik maar weer naar de dokter gegaan voor bloedonderzoeken. Nou, ze konden niks vinden, want alles was goed. Ze zeiden wel dat ik fever had, maar ik dacht, ja, dat is lekker makkelijk gezegd als je ook hoofdpijn hebt. Dus toen ben ik maar weer naar de dokter. Volgens mij werd ik wel een beetje gek van, daar heb je Liz weer. Ja. Maar ja, dus toen ben ik ook naar een psycholoog doorgestuurd. En na 4 afspraken zei ze van, je zit soort van in een cirkel en uit de cirkel kom je niet uit. En als je gewoon door blijft gaan, dan wordt het ook maar steeds erger. En om uit die cirkel te komen, moest ik eigenlijk soort van alles doen wat ik eigenlijk niet wou. Dus uit bed. Je moest ervan weer gaan bewegen. Ja. Echt gewoon weer naar school. Nou, vreselijk. En ik was ook natuurlijk in die 3 maanden 30 kilo aangekomen. En ze vroeg van, wat vind je ervan? Ik zei heel koeltjes, nou, misschien wel goed voor me. Maar ik dacht natuurlijk van, shit. Ja. In die 4 jaar, wat ik allemaal heb bereikt, is soort van 3 maanden weggegaan. Ja, hoe voelde dat? Heel slecht. Ja? Want toen voor die 3 maanden werd ik nog gescout van, ik wil weer kennis met je maken. En toen toch had ik dat kick van, oh man, ik wil het doen. Ja. En tussentijd ging ik toch stiekem nog even gezond proberen te doen. En toch proberen weer aan maat te komen. Maar ik was toen al 10 kilo weer aangekomen. Ja. En omdat je toen soort van eerst elke dag meer dan je dubbele van je caloriebehoefte weer gaat eten. En dat je weer gaat verminderen, dan is je lichaam helemaal verslag. Ja, maar jouw lichaam was sowieso helemaal van slag. Die wist echt niet meer waar die weer zoeken moest. En je hebt allemaal tekenen gekregen met hoofdpijn en dat soort dingen van, joh, het gaat niet goed. Maar toch negeer je het. Ja. Toch voor die doel om model te worden. Ja. Dat je er zoveel voor over had. Ja. Dat. Gewoon, je maakt je hele lichaam kapot. Wees een beetje lief voor jezelf. Ja. Ja. Maar ja, dat zie je nou pas. Ik doe nou de opleiding voeding en nu zie je pas wat je lichaam hebt aangedaan. Ja. En nu merk ik ook pas van, ik heb mijn haar is half weer terug. Ik ben weer ongesteld. En je hebt soort van weer rondingen gekregen, want ik had al helemaal geen borsten, ik had geen kont meer. En toen je dat weer kreeg, toen dacht ik van, oh, ik ben eigenlijk weer vrouwelijk. En dat gaf je soort van ook weer een gevoel van, Liz, doe dit nou niet meer. Nee, je bent prachtig, Liz. Potverdikkie. Ja. Ja. En nu werk je gewoon als curve-model. Je hebt na die 3 maanden, zeg maar, heb je een bericht gekregen? Of je bent gescout, toch? Ook door nee, ik heb zelf een berichtje gestuurd. Okay. Ik dacht van, ik kon het toch niet laten. Ja. Ik dacht, ik ga toch triggerde er dan weer iets, hè? Ja. Dus toen heb ik toch maar een berichtje gestuurd. Want ik zag soort van mijn management was soort van, volgens mij een van de nieuws ook met curve model. Zag ik voor mij, want ik was natuurlijk altijd bezig met high fashion. Ja. Dus ik dacht, nou ja, stuur maar een berichtje en ik zie wel wat er komt. Toen kreeg ik de volgende dag, wil je Polderhuis sturen? Dus ik dacht, dan moet ik wel weer Polderhuis sturen. Dus toen was ze weer kennis met me maken. Dus toen, die week daarop, kwam ik voor mijn eerste keer testshoot. En toen dacht ik van, dit wil ik echt zo graag. Ja. En toen de week daarop zat ik onder contract. Goed, gefeliciteerd. Dank u. En nu gewoon in jouw eigen lichaam. Ja. Zonder dat je er gekke fratsen voor uit hoeft te halen.
En gewoon mijn ding kan gezond. doen. En inderdaad gewoon lekker je ding kan doen. En dat is heel belangrijk. En voel je je nu ook lekker in je vel? Ja. Ja? En natuurlijk, soms heb je nog momenten dat je denkt van, doe weer wat rustiger aan. Ja. Maar het gaat echt goed. Wat fijn. Ja. Heel fijn te horen. Heb je een tip voor meisjes die model willen worden? Laat het niet zo ver komen. Ja. En stop ook gewoon wanneer je lichaam het een signaal geeft. Ja. Want heb je daarin ook support bijvoorbeeld van je ouders gehad? Dat je ouders ook zeiden van, joh, het gaat niet helemaal goed. Mijn ouders zagen natuurlijk wel, maar ze zeiden van, omdat je ook soort van gescout werd, dat het soort van ook normaal was. Ja? Als model, als je hoort van model, dan hoor je gelijk al veel sporten en veel eten. Ja. Maar uiteindelijk zagen ze natuurlijk ook van, het is niet goed. En mijn moeder, we hebben nu soms met mijn moeder over. En mijn moeder zegt, dat ik het niet heb gezien. Ik zeg, het maakt echt niet uit. Want ze zit soort van zelf ook in die cirkel van, dat het gewoon heel normaal is. Ja, maar het is niet normaal. Het is niet normaal, jongens. Kom op. Dat moet nou echt wel duidelijk zijn, dat je op je 14e niet meer ongesteld wordt. Dat is niet helemaal normaal. Maar fijn dat je nu wel gewoon lekker in je vel zit en dat je gewoon modellenwerk kan doen in jouw eigen lichaam. Dus daar ben ik echt blij mee om te horen. Als er nog volgens jou iets zou moeten veranderen in de industrie, wat zou dat dan zijn? Nou, vooral in between een curve groter. Je kan niet meisjes zeggen van, doe heupmaat 90. Ja. Misschien terwijl het helemaal niet voor dat meisje is bestemd. Ja. En zeker op zo'n jonge leeftijd. Want meestal word je denk ik op je 14 en 15 gescout. Dat is wel heel jong, hè? En terwijl je dan al extra op je voeding moet letten. Terwijl je soort van nog in je puberteit zit. Ja. En je bent nog best wel gevoelig. Ja. Dus in between een curve moet wel groter worden. Ja, gewoon lekker veel diversiteit, Ja, alle maten. maar dat zie je nou ook accepteren. steeds meer. Ja, Stel je gaat naar de gelukkig wel. trein of je gaat naar de stad. Je ziet meer verschillende. Ja. Dus dat is meer de realiteit. Ja. En daar gaan we voor. Ja. Mooi. We hebben nog de Prove Them Wrong kaartjes. Oeh. De ideale modellenwereld. Hoe zou die er voor jou uit moeten zien? Iedereen verschillend. Ja. Iedereen een ander stijl. Dat iedereen zichzelf kan zijn. Ieder met verschillende vormen. Ja, alles. Gehandicapten of transgenders. Gewoon dat iedereen zichzelf kan zijn. Mooi. Ja. Mooi, Liz. Dank je wel voor je openhartigheid. Ik weet dat je het heel spannend vond om hier te zijn. Maar ik vind het echt te gek dat je je verhaal zo open en bloot hebt durven te vertellen. En ik hoop dat het heel veel andere meisjes gaat inspireren. Dankjewel dat ik er mocht zijn. Jij bedankt.